Onder het motto de wederopbouw besteden we in Venray van Toen vandaag aandacht aan de kerk hier in Kasteraai. In 1944 werd de kerk grotendeels verwoest door het oorlogsgeweld. Na de bevrijding wilde de toenmalige Kasteraayse pastoor Rieter dat de kerk zo snel mogelijk herbouwd werd. Maar daarvoor was natuurlijk goedkeuring nodig en ook de financiën moesten in orde gemaakt worden. In die tijd diende het patronaat hier in Kasteraai als Noordkerk. En pas na 2 jaar werd er groen licht gegeven voor de herbouw. Kijkt u mee naar hoe deze kerk in ere werd hersteld. De beelden zijn van de toenmalige pastoor Rieter van Kasteraai. Kasteraai 1944. Een trieste ruïne. Dit is wat overbleef van de Kasteraayse kerk. Tijdens hun terugtocht hadden terugtrekkende Duitse troepen op 22 november de kerktoren laten springen. Door het instorten van de toren werd eveneens de kerk grotendeels vernield. Gelukkig bleef de pastorie van pastoor Rieter onbeschadigd. Als na de bevrijding het puin geruimd is, wil pastoor Rieter zo snel mogelijk starten met de wederopbouw van de kerk. Het duurde echter nog tot oktober 1947 voordat men officieel toestemming kreeg. Voor bijna 122.000 gulden werd het werk gegund aan de laagste inschrijver, aannemer Gebroeders Verstralen uit Venray. In deze periode waren er nog weinig bouwmaterialen. Bruikbare stenen worden dan ook schoongebikt voor hergebruik. Op kerstdag 1947 waren de muren van de doopkapel en een gedeelte van de toren reeds opgemetseld tot ruim 1,5 meter hoogte. De Venrayse metselaar Johan Maas was niet alleen een goede metselaar. Hij fungeerde ook vaak als steigerbouwer. De steigers bestonden toen nog uit lange houten palen die met touw aan elkaar gebonden werden. Kort na de oorlog waren er weinig bouwmachines. Vandaar dat veel werk bestond uit handenarbeid. De zogenaamde upermannen moesten er wel voor zorgen dat er op de werkplek voldoende stenen en cement waren.
Het metselwerk van de toren vorderde gestaag. Ook de houten mal voor het grote ronde raam boven de hoofdingang was toen inmiddels gesteld. De nieuwe doopkapel aan de epistelzijde van de kerk was ondertussen alweer uit de steigers. Daarentegen stond de rest van de kerk nog volledig in de steigers. Vanaf de hoge steigers hadden de bouwvakkers een prachtig zicht over het dorp Kasterij en zijn omgeving. Na maanden van hard werken kwamen langzaam maar zeker de contouren van de kerk weer in zicht. Het plaatsen van de dakspanten was een heel karwei. De grote houten spanten werden door de timmerlui van aannemer Verstraeten op de steigers van het middenschip vakkundig in elkaar gezet. Onder het motto veel handen maken licht werk werden met vereende krachten de dakspanten één voor één overeind getrokken.
10 mei 1948, toen de eerste spanten verankerd waren, werd direct begonnen met de betimmering van het dakbeschot door middel van lange houten planken. De bewoners in het buitengebied van Kasterij zagen nu ook dat hun vertrouwde kerk weer langzaam zichtbaar werd. Het Venrayse dakdekkersbedrijf Scheffers was reeds begonnen met het leiendekken. Hendrik Relau en Huub Scheffers haalden soms halsbrekende toeren uit. Jean van Maris vond het allemaal prima en ging gewoon verder met het leiendekken. Nadat het metselwerk van de toren op hoogte was, werd een begin gemaakt met de houten constructie van de torenspits. Het was een enorme klus, alleen al om de zware draagbalken op zijn plaats te krijgen. De vele losse voorbewerkte houten onderdelen van de spits werden één voor één naar boven gehesen, waar ze met veel mankracht verwerkt werden. Uiteindelijk kwam na noeste arbeid ook het skelet van de kerktoren langzaam maar zeker in zicht. Toen in de namiddag van 24 juni 1948 de Nederlandse driekleur wapperde op de spits, was het feest en werden alle arbeiders getrakteerd met spek en kersenkoek. Het werk aan de kerk naderde nu zijn voltooiing. Echter, de toren stond nog in de steigers. De torenspits moest nog voorzien worden van leien, het kruis en de haan. Onder het motto "Geve God dat het nog tal van jaren op de toren mogen staan", de mensen herinnerend aan Christi kruisdood en hen wijzend naar de hemel, werd het kruis op de toren geplaatst. Tijdens deze hachelijke onderneming kenden de vaklui van dakdekkersbedrijf Scheffers geen gevaar, laat staan hoogtevrees. De kerk met zijn toren was haast compleet, alleen de haan werd nog gemist. Na een opknapbeurt werd deze op 29 juli 1948 wederom door de waaghalzen van Scheffers op zijn oude vertrouwde plek geplaatst. De trots van Kasterij was weer herrezen uit het puin.